Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year, ja? Weet je wel. Ja, we was op een sneeuw, man. Publiek, hè? Ja, publiek. Maar de publiekscamera? Nee. Ja, misschien de volgende keer. De volgende keer, hè? De voorcamera. Ja, mooi. Hoe maar even zetten. Zo is het heel erin, zo. Ja, ik zou weer het lachen erop aan maken, hè? Wie dat romst is. Voor de volgende keer denk ik, het lachje. Ik krijg een soort van nijslezer nou, joh. Oh nee. Beetje nijslezerachtig. Oh, ik ben dus blijkbaar, ik zit nog op eigen livestream, zodat ik hier inmiddels in beeld ben. Hartstikke mooi, mensen. Leuk dat je me even jongen, nee, dus ja, we sinds lange tijd een livestream van de Frieske Vloggen. Ja, ik denk maar eens even een muziekje, gewoon een vraag en antwoord, even gezellig hier even maar elkaar zitten hier. Nou ja, in je geval misschien gezellig. Hier is het ook wel enigszins gezellig. De camera, wie is nog in de boetentamer aan de overkant zit natuurlijk een kantoor met al je meesten die je keihard doen werk binnen. Die eigenlijk gewoon alleen maar heel irritant vinden dat ik hier nog zit te livestream. Toch of net? Vind je het irritant, Peter, of niet? Nou, Peter vindt het heel lager erbij, dus dat is heel begoed bij ze. Ik ga hier trouwens een telefoontje sturen, daar kan ik alle reacties op zien, dus mocht je wat vragen willen of het ergens hoe gaan willen, let het achter in de reacties, dan, ja, dan reageer ik erop. Ik zie dat van Piero en Eldi is al aanwezig bij nog vanuit het zuiden van het land, denk ik, tenminste wat ik ervan begreep, maar vrijdagmiddagborrel, ja, dat zei zo vrijdagmiddagborrel, dan weet je, dit bent weinig borrel, ik ga je nog wat tasting, dat is zoveel whisky trok in kennen, maar dat is net, ik moet waar met rooibos thee. En voor ik het vergeet, ik had deze trui, die had ik nou, die had ik namelijk gekregen van een bepaald persoon die een Christwinkel Christtruienwinkel runt of zo. Ik moet eerst even zien, want dit is dat ik mijn Frieske doe, driving home naar het Heiteloon. Maar ik ben eerst even zien op Instagram van waar ik het ook wel kregen had. Dat heb ik al 14 jaar. Ik had het laatste keer kregen. Even zien. Even zien, ja. Dan moet ik eerst zien van waar ik het ook kregen hier. Even zien, ja. Foute kerstsweater, dat is het. Foute kerstsweater. Die had me deze prachtige trui gestuurd. Dus, nou, dat is heel fijn. Tegen tank, foute kerstsweater. Mocht je nou een foute kerstsweater hebben willen, Fries of wat dan ook maar. Ik zal even zien, even naar de mensen hier. Je nijs, maar eerder we doen een half bad erin. Ja, ik weet het. Dus was dan het eerste ja, en ik kan wel eens zachter zetten. En ik zeg, op een camera komt er altijd het bind in. Ja, jongens, ik doe het om gloed, ja? Zo. Is het nog beter met geluid? Hallo. Is het geluid nog beter? Ja, iets beter denk ik. Maar je zit nog steeds in de... Ik moet even goed checken, hè? En zoek je Christmuziek wat zachter zetten, hoor. Want het is... ik dacht, ik denk door een simpele livestream, door die muziek, doe ik gewoon even... Ja, is dat beter? Ik denk door die muziek gewoon even op achtergrond hoor. Ja, is volle beter, hè? Ja. Zo, nou, even zien. Nou,
Nou, deze trui is te bestellen, die foute kerstsweater. Ik ga hem zelf gewoon krijgen. Dat is nou natuurlijk, dus vandaar kan ik wel lekker even aan. Je moet even een aanbied opnemen van een vlog. Zit er al een film. Nou, die vlog die komt, ik weet niet of het nog online komt, of ze komt het of morgen of snijn online, want ik wil er even op paard op een straat. En ja, je bedenkt het net, maar ik ga weer een gegevensdrager voor op straat. In dit geval een USB-stick, naast een afvalbak. Dus nou ja, heel benieuwd wat erop zit. Ik wil echt dat t-shirts uit Laura V. Ik zal nog eens zeggen, foute kerstsweater, dat kan je hem volgens mij bestellen, dit is hetzelfde. Dus, maar het is ook wel hard, maar dan mag je me even een bericht sturen, dan stuur ik dit allemaal op. Goeie, ja, beter. Vampiro NL, ja, is wel beter, helder, veel beter. Mooie achtergrond en muziek, nou, daar kan net meer kapot, zei de 6 klompjes. Zo, daar is hij nog. Ja, zonder muziek scheelt ook al veel. We hebben binnen je naam green. Ja, ik denk dat dat gaat om de leden. Oh, zo, dit is de USB-stick in kwestie. Die ga ik hier wat voor naast een afvalbak, ja. Ik kan hem net in de computer houden, want ik heb in contact met mijn computerexpert. Die zei, denk erom, aandos met die computer zit er al je Trojan horses of weet ik wat er aan op zitten kan. Dus, en die week 4, dus je moest eerst even droegen. Dus ik ga hem even op een kachel houden. Die is inmiddels redelijk droeg. Hier lijkt het nog te werken, tenminste qua mechaniek. Vraag is natuurlijk ook in de computer stack wat er dan gebeurt, maar hier lijkt het nou wel. Ik denk dat wat erin zit nou wel oké is. Alleen als ik het meer denk om de contactpuntjes misschien. Dus ik ben heel benieuwd. Je naam wordt groen als je sponsor bent of donateur. Ja, dat meen ik ook al inderdaad. Ja. Vampiro NL, Laura V, dat ben de meesten niet lid binnen. We zijn nog bezig met een video, dat wordt trouwens al even, om even cent lid hoe ze lid worden kerst. Want dat schijnt voor volle mensen nogal een gebliksem te wijzen. Want het is over mijn creditcard. Maar het ken ik via Google Play te goed of via een PaySafe card. Had ik zelf laatst bij IND. Die had een PaySafe card verkocht, zo steeds. Maar ik heb hem zelf net verkocht. Maar die had ik een hulp met een PaySafe card. Dus Frieske Flora live en een dikke baap op de lippen. Mijn vreed kan het beter. Een dikke baap op de lippen. Oh, dan had je dat zelf? Want ik had het net, ja. Dus ik weet net. Die had ik zelf nog net. Ik weet niet. Misschien komt eraan toen je hier ergens heen bracht. Vreed de middenballen. Get your babs ready, zei het Volta B Hip Hop 050. Get your babs ready. Ik denk met baab dat ze een joint bedoelt, denk ik. Hè? Struun. In Fries even struun. Heb ik een Fries woord voor een joint dan net? Wie doet dat, Freek? Ik zie even naar links, want... of is het voor de kijkers rechts? Weet ik eigenlijk niet. Maar daar zit Freek, hè, die in de stage bij ons, die begeleidt deze hele livestream. Dus in ieder geval een shout-out naar Freek Havenga. Volgende keer, maar dan kunnen we zo'n dingje erbij, dat is een applaus erin door een kerst of zo. Hè? Even wat zo zegt daarvan. Oh, ja, Peter kan ook Freek, die trouwens in een slow clap doet. Zo. Nee, voor de volgende keer vind ik sowieso, dat vind ik zelf wat wel leuk om gewoon dingen maar te doen. Want nu denk ik van, oh ja, ik moet nog een camera misschien die kant uit hebben, misschien nog een camera die kant uit. Maar goed, dat is voor de volgende keer. Ja, dikke jonko op de lip, ja. Oh, ja. Wat doet er? Wat gebeurt er? Nou ja, dikke jonko op de lip, ja, die had ik net. Ik dacht ook via je mobiel provider. Ik was net tevreden, maar wat is een dikke baap op de lip? Nou ja, dat is dus ik zie even voorbij de camera, daar zit ik in van me die wil weten wat het is. Ja, maar dat is wel. Nee, dat is een dikke joint. Hè. Dan rook je een joint, dan heb je een dikke baap op de lip. Dat is een beetje het... dat ken je wel, als je dat wil. Speekcake is rom te koken in het Friesk. Rom te koken? Lekker, waar brengt je eens een keer rom te koken? Ik kan zo rom te koken. Een echte Fries iets spacedoemkes uiteraard. Ja, die heb ik best gewoon, ja. Spacedoemke. Maar goed. Wat zoek je daar eigenlijk nog belegen? Oh ja, dan denk ik nog een keer leuk om live te doen. Dus je moet meer patiënt, deze livestream is meer gewoon om even te bespreken. Wat gaan we eigenlijk de komende periode misschien doen? Wat is er al aan het gebeurt? Nou, dan ben je wel heel eind denk ik. Dan ben je denk ik al wat rekenen verder. Maar het idee lijkt me ook wel leuk om bijvoorbeeld live op stritten te gaan. Met de telefoon en dan ik meestal gewoon live te interviewen. Ik denk dat dat ook wel leuk wezen kan. Dus gewoon terugstaat en dan rest gewoon urenlang. En dat zou dan bijvoorbeeld doen gewoon zoals nou oerdij. Maar ik vind het echt hartstikke leuk om dat een keer jongens te doen. Bijvoorbeeld op tongens te doen, vreet doen, om een stap doen.
dat er al mensen in de stad binnen, want er gebeurt van alles. Ik wie al zaterdag zelf ook nog even op een paard. Nou ja, als dat shows wat er al jongen net gebeurt om die heen, jong, van alles. De politie is actief, die weer mensen komt controleren op jachten en dan is al gekke ding, want ik zeg nog een keer die werden controleerd op jachten. Ze ja, met dynamo stikken. Ik zal even zien dat het wordt dat. Nou ja, dat levert al gekke hilarische momenten op in elk geval. Dus ik denk dat het wel heel leuk is. Rico Z die zei: hoe voelt dat nu om een bekende liefhebber te zijn? Kreeg je veel reacties op straat, ook off-camera? Ja, er zijn best wel de mensen die inderdaad met jongens spreken over die toen kom heel door of zo naar mij of geweldig zei ze, hè, in het voorbij gaan. Dus nou ja, je kent het wel van hem, maar ligt het daar op horen. Hè. De mensen die show het wel en die is wel zichtbaar in elk geval. Dus dat is wel fijn. Jongens hoe de wijze, ja, je kent jongens ook even live hoe de wijze, maar hoe de wijze, dat vind ik toch altijd, dat ben nog wat, daar hing altijd wat dubieuze types om, weet je net van weten wat hij nou precies in het zin had. Dat vind ik allemaal een verborgen camera de wijze, maar goed, wat voor doel dat haast weet ik echt niet. Maar goed, zoals ik al zei, ik wil ook even praten over wat er gebeurd is natuurlijk. De oriëntier had natuurlijk echt maximaal het contentkanon omzetten. Zat je misschien wel zien haast elke dag kwam er wel een video. Dat is nog steeds eigenlijk wel gaande. Want ik wil eigenlijk me vannam om ietsje minder te doen. Maar je moet zo zien, het is echt wel enigszins verslavend. Het is gewoon zoals het is. Het is gewoon leuk om dingen te publiceren, om over te rennen. Want er komt van, ja, zoals ik zei, van alles komt in. Je hoort echt weer. Dan komen weer dingen in en denk van, goh, hoe besteedt het nou weer? Ik kwam bij een raar winkeltje del of zo. Ik weet niet wat het weer. Maar het bleek gewoon hartstikke leuk. En wat ik zei, het is gewoon een soort van verslaving om gewoon maar continu op straat te wijzen. Dingen alleen van het werk wat ik oors doe, als ik video's maatje voor orenpartijen. Dat leidt er wel een beetje onder, want het moet nice elkaar en als je elke dag een deadline had, dan kun je wel neigen in. Dan moet je dus elke dag maar je weer, dan word je echt weer wat online gaan. Dan gaat het eigenlijk voor op haast alles. Ja, gewoon een bak koffie, jawel. Ja, contentkanon, mooie vindst. Ja, ik weet niet meer waar het bij kamer, contentkanon. Ik heb net, voor mij weer een oud stagiair van u is die er in ieder geval echo begon. Weet net Eduard, Peter, weet jij dat? Weet je Eduard Veentje die erover begon? Contentkanon, ja, ik meen dat hij... Klinkt wel als een uitspraak. Wat zei het? Klinkt wel als hem. Het klinkt wel als een Eduard Veentje die spraak. Ja, hier dat zei ze kent, contentkanon. Eduard Veentje had hier stage dan, als van hele Drent. Het is altijd machtig mooi als die man Fries begint te spreken, dus dat is altijd leuk om daarbij te wezen. Stilzitten, geen niks worg, mooi zat er ook in. Nou, zij is maar kreeg, jongen, je mooi zat erop. En zij is echt, ik ben even bezig met het plan voor het komende jaar, om op een bepaalde manier toch een soort van, zeker contentkalender ook altijd neer, maar ik wil zeggen van dat het wel een beetje behapbaar of beheersbaar blijft in elk geval. Want zoals nou elke dag, dat is wel echt, dat is wel heel mal, mag ik zeggen. Dat is wel, dat is eigenlijk, denk ik net vol te houden op deze manier, omdat ik nog gewoon een beetje werken. Plus, maar ik zie naar het financiële gedeelte natuurlijk. Ik had het al een maand, had ik het dus fulltime ontvloggen geweest. Ja, het had me een liedje 600 euro opleveren, puur het vloggen dan. Ja, dat is dan net iets waar je natuurlijk van ze kennen van, god, dat is een royaal salaris om van te leven. Dus dat is, in die zin, ik zie je naar, zit die camera een beetje scheef trouwens, ik zie zo show hè? Zit een beetje scheef hè? Of zit de tafel scheef? Zit de tafel zit scheef, jongen, dat is het. Denk ik. Of net? De tafel zit gewoon scheef, jongen. Denk je net? Camera is jacht. Ja, de camera is jacht. De tafel zit gewoon scheef. Nee, ja. Nou goed, even Gabe die vraagt. Denk je nog wel eens terug aan de E39? Een prachtauto. Ik denk zeker nog wel van de E39. Dat is een BMW 4-serie. Voor de ingewijden. Een BMW 4-serie van het modeljaar. Ja, wat is het? De grafwij van. Wie dacht ik? 94 tot 2012 zou dat model rond van de 4-serie Touring. Ja, dat denk ik wel zo rond. Weer een hele fijne auto. Ja. En ik moet eerlijk zeggen, we hadden nou een Renault Talisman. Op achtergrond we trouwens een koffie zetten. We hebben nou een Renault en die had ik een automaat bijvoorbeeld. Maar die vind ik langs zo fijn net rijden dan
als die BMW bijvoorbeeld, de automaat dan, hè? Automaat technisch jongen. Maar goed, dit is wel heel technisch jongen. Is de naam Louter Vlogger net een betere titel, zei Marco? Nou, dat haast zeker een punt. Ik vind het ook wel want ik ben eigenlijk hele volle in Ljout. En dat is net zozeer nog alleen maar in Ljout wezen wil, maar dat is gewoon meer praktisch, jongen. Zo, we houden je kantoor hier, hè. Ja, dan is het gewoon ideaal om hier gewoon even naar boeten te stappen. Je shut wel, misschien die horen camera even vreeg. Maar als je dit machine, hè, dan zo net eigenlijk niet te zien natuurlijk. Maar als je dat just wel van, ik sta boeten, ik ben in het centrum. Ik kan in principe de door hier stappen en dan kan ik gewoon meestal interviewen, want dan kom je zoveel meestal kom je telkens deel. Dus dat is gewoon echt een, ja, dat is ideaal. Dus ja, dat maakt het eigenlijk zo handig om in jou te wezen. Maar ja, ik weet niet meer, ik ben even vier hoe die meesten kan hieten, maar die reageren af en toe ook wel als die ween op een jouwer. Die zeggen van, oh, kom eens een keer naar de jouwer. Dus daar ben ik echt wel van doel. Of naar de Gediek zei een keer in. Ja, ik wil echt wel een keer naar de Gediek. Of ik wil overal wel heen. Maar ja, dat ik gewoon, ja, dan maak ik gewoon een tijd verhaal. Of toevallig de wijze, dat is ik toevallig de wijze. Dan maak ik toevallig de wijze, ja, dan ik wel. Maar hoe lang ben je gemiddeld bezig voor een filmpje van 15 minuten? Zei het van Piero NL. Ja, dat verschilt wat. Zodat maar kijkt hoeveel als ik aan het editen ben. Als ik het echt meer beëdit, dan kost het me gewoon meer tijd. Maar ja, maar zo misschien, ik denk, maar het rondrennen in de stad vaak voor zo'n video, 15 minuten. Nou ja, ben ik vaak een uur kon rennen of zo, dan had ik denk ik het algemeen wel wat. En dan, ja, het editen, dat verschilt wat. Dat zit ergens tussen de 2, 3, 4 uur. Dat hangt er maar correct van hoe mooi ik het editen wil. Want soms dan hak ik een beetje mijn nocht en dan klap ik gewoon alles achter elkaar en dan ben je hier en daar voorkant eraan en dan kan het snel zijn. Maar dus dat... Maar ik wil echt wat meer, ja, maar het zeggen, wat gestileerder maatje willen, ja, dan ben je gewoon vol meer tijd kwijt. Want, en dat is ook een beetje een denkje waar ik zelf ook op ziek ben van, goh, moet er mijn vlogs nou juist heel lang dwarren? Zo van, moet het nou 3 kwartier dwarren en gewoon maar zo weinig mogelijk editen? Of maak je juist net dat we gestileerder doen en dan een kwartier dwarren bijvoorbeeld? Dat is nou net helemaal waar ik achter ben. Want ik had ook het idee dat de meesten, mensen wat ik ervan begreep, maar dat moet je weg maar even aan. Ik weet net hoe je mijn vlogs joggen. Maar ik begreep ook wel van sommige mensen die zitten bijvoorbeeld, nou ja, om iemand onteten of achter de computer, zat als een soort van podcast luisteren is het. En dan is er een computer in en dan gaan ze ondertussen bijvoorbeeld de Friese vloggen erop achtergrond. Dat vind ik op zich wel nieuwsgierig, want ja, dan kijk ik wel video's maatje van 44 minuten. Het scheelt meer per de edit en dan worden mensen het besjogen. Ja, dan hoor ik net heel veel in de editen, denk ik dan. Maar goed, dat is zeg maar, ja. Maar goed, Siebren Hoogland die zei dagelijks kijk met veel plezier je vlogs. Komen er ook meer vlogs met je gezin, zei Siebren Hoogland. Hast je behoefte aan dan? Het is wel een beetje dat ik bewust een beetje mijn gezin net echter in beloek of zo. Want ik wil laatst bijvoorbeeld wanneer ik document had, daar had ik eigenlijk net echt iets meer mee dienen qua. Nou ja, voor de mensen die nog lid binnen, die had ik misschien wel schenken. Maar dan had ik een beetje meer de band wat uitknipt. Ik ben er toch wat voorzichtig mee of zo. Ja, ik weet niet. Dat is dan wat. Ik denk van, nou, het moet om je net al te bot op de situatie of zo. Dat is net iets waar ik nou per se. Nee, dat hou ik misschien wel een beetje privé. Ik weet wel, je mag misschien wel eens jongen naar je Chits vlog of zo. Hè? Dat is dan die vrouw die maakt dan vlogs voor Omroep Friesland en dat hè. En toen ze nou net ontvloggen weer, had ze me echt bellen van Omroep Friesland. Had ik dat dan dwaanwoord? Had ik echt zo'n gezinsvlog dwaanwoord? Maar daar had ik vriendelijk voor bedankt. Want ja, daar heb ik net zoveel zin in om maar continu. Sowieso kost het echt hele volle tijd. Je zou zeggen, ik van de kreeg wat meer voor betalen, maar goed, ik net. Ja, ik net dat ik dacht van, nou, hier werk nou ja, ben ik ook net te winnen, maar nee, dus ja, ik weet niet, het kan wel eens voorkomen, maar net, werd net het hoofdding. Ja, ik ben een beetje allerlei van Bart hier rent hier op achtergrond rent hier rond om wat te meten of zo. Denk ik. Is het om meten? Nou, maar je had een telefoon. Even zien, wat zei hij? Oh ja, DJ Spyroof. Die zei het misschien ook leuk om tijdens de vlog en af en toe bij broodjeszaken, viskramen, olieballenkramen of restaurantjes dingen te proeven. Ontdek misschien nog wat leuke plekjes in Leeuwarden. Nou, dat vind ik een hele goede tip. Ik ben laatst nog wel bij, in de Oosterstraat, wie ik bij die slachterij. Veldman heet die volgens mij. Ja, ik heb ook niet. Daar had ik toen ja, dat was een vertraging op de lijn, denk ik.
Maar goed, dan ben ik bij slagerij. Nee, zeker. Ja, dat is hartstikke leuk. Sowieso leuk om dingen om eten te recenseren wat er in de auto is. Ik vind het een heel goed idee. Ik weet dat de meesten dat weten. De meesten die me kennen, had het al heel vaak gehad. Maar ooit had ik een horeca-opleiding die. Ik ben officieel zelfs afgestudeerd. Afgestudeerd klinkt wel heel vol, mag ik zeggen. Maar ik ben een soort van middelbare hotelondernemer. Dus die squallen ga ik nog dienen. Dus ik had die zo'n teken dat ik er enigszins wat doel over had. Maar dat is misschien wat te vol van het goeie. En ik had ooit nog een keer een soort van platform gewoon. Weet je dat ik alweer? Dat die Tjog.nl. En dan ging ik elke week eigenlijk naar een restaurant daar en dan bij verschillende plakken westen. En dan maken we daar een recensie van. Dus dat is wel hartstikke leuk. Dus dat is wel echt een goed idee. Maar ik vind het een goed idee. We zien hoe dat erin voorkomen kan. Vlogger is een beetje een compromis. In het Fries zou het vlogger wezen, of net, zei Laura V. Ja, klopt, officieel, want een vlog is een video. Een video is mijn F, dus het komt van video. Dus eigenlijk zou ik zeggen, ook echt Friese vlogger. Maar ja, het is sowieso een beetje een compromis. Mijn titels zijn natuurlijk ook in het Hollands. Want die ouders wil je van je meter voeren natuurlijk op het internet. Dus dat is ook wel handig, hè? Je wil enigszins voeren willen kennen. Ik kan hier Leeds ben trouwens, maar dat komt ook omdat de groothoeklens is. Ik zit hier Leeds hier in dit shot. Dag meer tour is gewoon heel. Dag meer tour even verdwijnen letten zo. Oh, geen dag meer tour op blijven. Nou, anyway, Erik zei ik zou het toch bij Friese vlogger horen. Goeie promotie voor dus mooie provincie. Daarom, nou ja, leuk. Het is net altijd een hele goede promotie, moet ik zeggen, maar het is soms ook wel eens je denkt van, hé, daar ben we zwervers actief. Nou, nee, dat maakt niks uit. Het is sowieso denk ik wel een promotie. Als je gewoon al zien let wat ergens gebeurt, dat is denk ik sowieso goed. Mooi kanaal, maar mist wat context van Boeten Ljout, zei Marco. Nou, dat snap ik wel, want het is heel vol in Ljout op het stuit. Misschien gaat er in de toekomst nog wat bij verhoren. Ik ga laatst nog bij de provincie nog wel een lietse subsidie omvregen. Bij een fonds. Dus en dat zou dan wel wijzen dat meer de provincie ingeet. Maar goed, dan kan ik er altijd iets van qua geld iets in oer zit. Dan kun je ook wat meer kosten voor mij om het te produceren. Dus dat is nou natuurlijk, maar het echt dekt worden toch. Eigenlijk de meeste reclameinkomsten natuurlijk. Een beetje van de leden natuurlijk en een beetje van die hoe die dingen werken. Super thanks is ik altijd, maar dat ben gewoon die bedanken. Hè. Die kerst dan hieronder volgens mij ergens om een teken en dan kerst bedankt worden en dan dan komt er ook wel wat cent van binnen. Dus dat is ook iets trouwens om in het na hier even te beschijnen van wat wil ik nou precies qua centen doen, maar het komen van merchandise. Want dat zijn laatst ook al iets met die stuur ook al een bericht van gewoon waarom maak je net een leuke sticker of zo iets verkeerd bekijkt. Want dan hadden we die leden, maar waarom net iets fysieks. Want dan verkeer ik nog echt iets en dan kan je mensen zien letten dat ze de Friese vlogger leuk vinden bijvoorbeeld. Dus dat ben wel van die dingen dat ik denk van ja, dat is misschien wel nog volle beter dan misschien dat het lidmaatschap gebeuren. Aan de andere kant, bij het lidmaatschap, dat zullen de leden, de groene mensen in dit geval, de aliens in dit geval, zullen dat wel onderschrokken hebben. Toen kreeg vaak als lid natuurlijk de video's wat jadder en ik heb een paar video's die ben eigenlijk alleen maar exclusief voor leden te zien. Dus ja, dat is wel fijn dat je op die manier de mensen wel wat je aankennen. De Pier zei, pas op voor dat je zo'n vlogfamilie wordt. Ja, dat is inderdaad ook net echt wat ik zelf ambieer, denk ik. Ik zul er zelf eigenlijk net echt mee. De Pier zei 20-25 minuten vind ik persoonlijk chill. Nou ja, ik denk dat op dit moment ik vaak tussen de 20 en de 24 minuten. Nee, misschien dat ik gewoon een hele goede richtlijn, want 44 minuten is ook wel een beetje misschien wel heel dreun. Ik kijk altijd met veel plezier naar je vlogs en verdien natuurlijk meer abonnees. En ik zie al dat je meer dingen toevoegt aan je vlogs. Ga zo door. Oh, dat is ook wel mooi trouwens. Rutger B. die zei, ik kijk het op de beamer. Hoe grut just op die beamer dan? Ben ik wel benieuwd naar, want dat is echt als het op beamer just. Ja, dat zijn verschillende beamers natuurlijk, maar... de 6 klompjes. Kijk het altijd als ik op loopband sta in de gym. Gaat cardio naar mijn gevoel sneller voorbij. dat is toch bijzonder, toch? Ben je gewoon het hut erin en dan ga je... Was je naar het beeld of ben je dan gewoon helemaal ingespannen hoe het trainen, de 6 klompjes? Als je in de provincie ingaan kost ook wel meer tijd, zei het van Piero. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, dat is gewoon
Ja, productief dan kwijt, ja. Ja, want ja, geef maar eens die ouder op een del. Hè? Doe het maar eens. Die grap maar eens die ouder op een del. Nou. Hoor, kan ik zou nog wel een chauffeur inzetten kennen, hè? Freek had nog zijn rijbewijs, hè? Dus die kan niet meer rijden. Dat kan wat wel, hè? Dan gist toen meer rijden, hè, Freek? Dan was het een Friese vloggermobiel gehad. Waar ik achterin zitten, kent de editen gelijk al. We nemen het op en dan kan ik gelijk al editen. Nou, Freek, die zult wel zitten, denk ik. Zo'n Citroën Berlingo met een stoel achter me. Zo'n Citroën Berlingo met een edit suite achterin. Dat is wel geniaal. Dat is een pauzemobiel. Dat is wel echt een stuk de sham is. Maar dat zou ik wel mooi vinden. Ja. Dat is ook een festival. Dan kun je zo'n ideeën ben er altijd wel genoeg. Het is meer gewoon de tiert voor wijzen natuurlijk. Hè? Even Vampiro die zei: is het een idee om de ruwe content online te zetten voor de donateurs? Ik vond het laatst wel een mooi concept. Wie weet is dat ook een extra reden voor mensen om donateur te worden. Ja, dat is goed dat Vampiro dat zei. Alhoewel, ik reed les van Vampiro, dat wordt apart vond ik Vampiro. De hit volgens me heel hoor, maar dat maakt niks. Ja, want ik laatst zie ik dus vorige week weer dat had ik dus een video die wie dus edit, zeg ik maar zeggen, in de 20, 24 minuten style, zeg ik maar zeggen. Alleen dat ik hier wel voor mij wel trekent hier wel opname. En dan weer wat dingen uitgang en toen had ik gewoon een seintje en dat is in Freek. Ik zei van, ik kan net precies alles omdraaien. Zo van, was toen de uit in die in hast, dat helst er nou weer uit en dus de oren erin. Dus op die manier heb ik gewoon een, zo van, ik ga maar zeggen, inverted vlog, om het maar heel cool te nemen. Maar dat levert op zich wel een heel leuke ding weer op. Want dan just de camera van, dan gaat de camera juist uit. En nou ja, dat weer wel een leuk ding. En dat kennen ze inderdaad alleen maar de leden zien. En dan zie ik het stukje van de kriesmerk bijvoorbeeld van Dokkum zit er nog bij in. Als je nou vloggen in andere plaatsen laat uitbesteden, krijgen we elke dag 20 vlogs uit allerlei plekken in Friesland. Oh ja, dat is een soort van vloggerleger. Vloggerleger die dan in hun eigen buurt het even zien wat er eigenlijk gebeurt. Nou, ik weet niet, ja, het is op zich. Ik weet net, ik ben benieuwd. Ik denk dat je meer zien moet van binnen mensen die dat überhaupt kennen. Dat is het wollen. En willen ze er geld voor hebben. Want dat is hier natuurlijk ook zo. Ik doe het natuurlijk min of meer van uw eigen bedrijf nou. Dus ja, het is ja. Oh, dus hoe zei ze, maar nou, ik weet het niet. Dat weet ik niet. Ben je het... Oh, T-Bear 11. T-Bear 11. Wat zou dat wezen? Soms ik even nadenken van waar is nou waar. Hè? Misschien ken ik sommige mensen gewoon. Denk T-Bear... Nou. Ben je het advocaat Kappelhof gek ooit nog weer tegengekomen? Ik zeg eerlijk zeggen, ik dacht het even van, is het haar? Maar ik heb begrepen van een man op stritten. Dat zie ik in die vlog, die is net alleen de Schenk als het lid is. Maar die zei die man ook van, ze had een tattoo, hier is met 2 lijntjes of zo volgens mij. Daar ben er meer van trouwens. Ik zei, toevallig, ik ben onverantwoord, misschien die had dat ek. Maar goed, dat is blijkbaar hip of zo. Dat je 2 dingetjes haast. Ik weet net wat het is. Maar goed, dat zou die vrouw dan ek halen. Ze had natuurlijk een vrij karakteristieke manier van praten. Maar ik ben eigenlijk net echt bewust wat je in kan. Ik het erop horen. Heb je ook contact proberen te krijgen met History with Hilbert voor een collab? Hij studeert nou in Groningen. Nee, daar had ik er net in. Ik ben bekend inderdaad met History with Hilbert. Dat is inderdaad een Fries voor me inderdaad. In Engeland had hij voor me gestudeerd of zo, had er zitten. En die maakt dus video's over de historie van Friesland. Dat is wel de 6 klompjes dat ik wel uit beeld. De Friese vlogger is... Yes, goed uit België. Oh ja, ik ben hier trouwens nog in het België Tjinkam, uit de Oostende, ga ik even sprutsen. Dus die komt ook in de video. Mooie wrap op de auto met Friese vlogger. Ja, nee, dat vind ik ook geweldig, ja. Hé, wat zullen we nou beleven? Maar doen we nog wel sporten, ja. Wat doen we, jongen? Eerst koffie? Ja. Nou, zet dit maar gewoon in het beeld voor het idee. Zo? Dan krijgen we eerst maar een koffie. Eerst koffie? Of... Dat is geen sponsor, jongens. Ik moet eerlijk zeggen, ik zoek graag sponsoren willen wollen. Toch een biermerk is sowieso altijd goed. Of door de Poys. Hè? Door een brouwer ook toch. Door de Pierbrouwerij. Als je me dit jongen, sponsor me alsjeblieft op de Poys. Wie deze week doe bij de Poys. Misschien volgende week wel weer even naar de iepening. Misschien vind ik zelf ook een iepening naar een soort van sponsoring. Dat ze me elke week een volle karabatskit met jou of zo. Wat zei het? Koningshert. Ja, Koningshert. Maar ja, die had dus... Ja. Ja, maar ja, ik denk dat we toch iets... Ja...
Als gelijk, maar wat er in grotere bulk denkt, wat een grote sponsor had. Een hele grote sponsor, maar goed. Kom eens jongen, ik naar je squallenkerstgala van het Beiers Nou D. Nou, dat weet ik net per se van doel. Ik weet net wat ik bij een een squallenkerstgala maak als een moffer van gast 40 hier. Hey, wil jij vanavond nog naar het... Moest je nog naar het kerstgala van het Beiers Nou D? Ben je nog meestal die jongen naar het kerstgala te wollen van het Beiers Nou D? Beiers Nou D, het gymnasium. Ja? Oh, Bart die worden we hennen. Nou, ik weet niet waar het verleden, dat is Jens van der Schaaf. Hey shit, waar ben je al, joh? Oh ja. Van Piro zit er, Cirkel. Laura. Laura zit er, Takes Games. Oh ja, lekker man. Ah, goeie, wanneer ben je begonnen met filmpjes maken op YouTube? Ik denk al wel in... Ja, als je met een Friese vlogger, dat hij wat letter daarvoor. Toen kon jij dus wat publiceerd, maar... ik weet 2015 of zo, ik weet niet. Wanneer ben je ermee begonnen, Bart? Ik vond in de stad van de bril, hè? Ja, 2015. Ja, toen al? Ja. Is niet het enige wat op pad. Ja, eerst ik Eduard op pad. Dus die continu op een pad. Nee, grap. Dan wil je wat flessen, wat blikken in de lucht omheen houden. Het is begonnen? Het is begonnen, jongens. Het is begonnen. Heb je de handschoenen nog kunnen geven aan Tom de Nomad? Nee, ik ben er net het zink aan. Niels, de komst, dat kost je toch? Ja, dat is waar. Oké, waarom was die moffen een niet aan? Nee, ik ben er net het zink aan. Nee. Goeie, ja, die had gezegd, Dark Gothic. Hey, Friese vlogger, word je soms ook een beetje geïrriteerd door mensen op straat als je bijvoorbeeld hun iets vraagt en dan heel bot zijn tegen je of chagrijnig. Van Harm en Anna uit de jouwe, daar weten ze al. Dark Gothic heette ze. Ja, dat zei ik. Ik zei, joh, dat gaat in Bart. Ik zei, de eerste, de beste die nooit meer over privacy begint, die jou kan wonen bij Burg. Want het wie namelijk, wie het Juster of jij Juster, wie kan me gebeuren. En wie ik een man en ik weet niet zo'n film en die rent dat deel van, hey, denk je wel even om de privacy? Nou ja, het zit zo in elkaar dat je mij in de openbare ruimte, maar jou dus gewoon film je. Ik vrede mij zeg altijd van tevoren, hey, mag ik je op een vraag stellen? Het is voor de camera, ik ben van de Friese vlogger, ik maak een video voor YouTube. Ik moet eerlijk zeggen, soms ontkomt me dat ook nog wel eens omdat het soms zo snel gaat. Maar over het algemeen vreeg ik ook gewoon. Dat meestal meer een berichtje sturen, bijvoorbeeld via Instagram, wie deze week ook. En die vreegt van, hey, als me filmen, was me er absoluut uit. Dan doe ik dat ook gewoon. Ik vind het gewoon vervelend dat mensen inderdaad bord binnen. Nou, snap ik het ook wel soms een beetje, want soms is het ook een beetje actie-reactie. Hè? Want ik film je dan al en dan denken die mensen al van, hey, is er nog een film in? En dan wordt het ook wat lul. Dus het is ook een beetje een soort van samenspel van dingen natuurlijk. Maar goed, inderdaad, ik word er soms wel chagrijnig van. Dat is het kwade antwoord. Het kwade antwoord is, ik word er schiet chagrijnig van soms. Maar goed. Nou, Kappelhof mag inmiddels wel sponsoren. Die naam die komt zo vaak voorbij. Ja, ik ga hem wel eens bellen, Kappelhof, maar die worden verder net vol met de krijgen. Daar kan ik wel achter, dus ja. Snap ik net, want inderdaad, dat had heel goede positieve reclame voor me opleveren natuurlijk. Hè? Maarten de Vries die zei, ik wil de groeten doen aan Niels. Niels, toen kreeg de groeten van Maarten. Ja, dat klopt wel. Oh, wat dan? Dat klopt. Hoe wist je dat dan? Is dat jongen dat de groeten nog niet doen wil? Oh, dat zit ik in de chat. Oh. Nou, jongen, wie deze jongen? Hey. Niels, was ik waarom doen of net? Ja, ik was even waarom. Hier is net de moeite hier om even de groeten waarom te doen je voor beeld. Maar van achter zijn computerscherm, want achter deze camera zit, zei er groeten waarom. Maarten. Best echt een vriend, zei er. Als stiekem is tussendoor. Ja, toch net? Zeker. Ja, mooi. Nou, inmiddels ben ik weer al mijn rond 50 mensen. Hartstikke leuk dat je mee was jongen naar deze livestream van de Friese Vlogger. Het had even door. Wat vind je van het idee om een livestream te doen, dus live in de stad? Dus dat gewoon mijn microfoon bijvoorbeeld, ik denk een telefoon, dat is het handzaamst, gewoon door de stad in en dan mensen live interview. We beginnen dus eventueel ook reacties aan kennen en dat we dat ook bij mij niet meer kennen in die antwoorden, in de vragen. Ik ben heel benieuwd wat je daarvan vindt, want dat lijkt het me namelijk wel een leuk experiment om een keer te doen. En dan, ik zit berichten hier. Oh, ja. Dus, Raymond Steven Langewoord, die zei de meest grappige uit je vlog is Geraldo met de gitaar. Ja, die is ook laatst ook een filmpje, maar toen is Ruben die is nog achter Geraldo geweest. Ja, als je het nog vinden kent dan net? Nee, ik kon het net vinden, hè? Moest er nog een over vertellen hier dan net? Nee, was de ervaringen met Geraldo net vertellen? Nee, ik heb het nog nooit gezien.
nou ja, inderdaad, ik ging als stagiair op een paar stuur van de film nog even, want er ging geen tijd meer. Maar die komt net vinden. Toen ben we wel een beetje oren dronken meisjes in kwamen, hè. Die wonen, ja, die waren wat leuk, ja. Zeg maar, die daklozen, die komen dus heel vaak zien. Dus ze weken weer ook alweer in leuk. Ja, dat bent dan wat aparte figuren natuurlijk. Hè. De helft van het tijd is small bezopen. En dan kerst er ook net zo vol bij, hè? Want dan worden ze agressief of ja, zo is het maar. En de week een man die weer zelfs die wil mijn camera al steken maat. Die zei, ik heb me niks skillen dat de politie me oppakt. Had ik in ieder geval weer een dakboppen te hollen. Dus ja, je moet ook meestal inderdaad de confrontatie jongen en maten dan verlies je altijd denk ik dan. Maar goed, een soort foute vrienden variant met je livestream. Foute vrienden, wat is dat? Ik geloof het van Jet. Ja, documentaire. Ja, dat is die van, hoe heet die vent? Uit Amsterdam toch? Ja, ik was jongen, hoe die man ook alweer, ja. Die gaat die documentaire lezen van die man die foute vrienden documentaire maken had, maar die heeft een documentaire maken over Emiel Ratelband. Zo weet je, dat is een mooi documentaire, prachtig. Melanie Brinkhalters, die worden groeten doen aan Florian. Zit hier direct, Florian? Florian, als je best, kom uit die verstopplak bij. Florian, hoe oud bist u eigenlijk, Margot? Ik ben haast 40. Het wordt nog een maand, denk ik. Zozeer op een kop hoor, maar dat is net zo. Nee, ik ben Joert. Nee, net Joert. Ik ben over een maand 40. Dus ik ben oud. Inderdaad, een goede vraag. Hoe oud bist u? Nee, valt daar. Ik vraag me af hoe het met de konijnen is. Was dat die Stefan Bergen die ben waarschijnlijk naar die kanien die ben waarschijnlijk naar Darel te gaan. Zo nee? Darel die rent er waarschijnlijk al dagen mee om. De kanien. Ja, gewoon lekker doen. Puikplan, super idee. Ja, een livestream door de stad. Dat wil ik zelf ook al voorstellen, zei die Spyro. Ja, dat zoek ik zeggen. Je moet in de zomer nog maar eens langs Stiens gaan. Was vorige keer helaas geen succes. Ze zijn een enorme culturele ontwikkeling doorgemaakt te hebben. Ja, dat weet ik wel, ja. Maar toen ben ik heel kwart in Stiens gaan, want ik werd toen onderwijs naar werk in Greens. En toen kreeg ik nou misschien een jelle uur of zo. Ik ging gewoon in het centrum van Stiens gaan. Die vlog die mag er maar zijn waarom zien. Wil je ook grappig op zeggen, want ik vond me gewoon heel te wachten en er gebeurt helemaal niks. Maar goed, inderdaad, Stiens geeft het zijn wel een tweede kans. Maar eigenlijk vind je heel veel plakken in Friesland echt nog eens een keer een eerste kans. Zoals de jouwer bijvoorbeeld, bij Dark Gothic Weijen, maar eigenlijk Dark Gothic Weijen. Dat klinkt heel pad, maar ja, met twee meesten ga ik altijd idee, want het is Harm en Anna, denk ik. Hè? Ja. Dus ja, zitten we aan wat meesten. We schillen 5 jaar, zei de Raymond. Nou, dan best u of 44 of doe best 34. Dat is het dan, hè. Je ziet er 30 uit, Eduard. Nou, best nou, joh. Kijk, complimenten. Voor de Christen oliebollenwedstrijd. Welke louter maakt het de lekkerste? Ja, de particuliere louter of de oliebollenkraam? Ik lees wel weer op de centrale hakken een oliebol gewoon. Die voelt heel lekker. En die oliebollenkraam die je verderop staat hier, hè. Dus de orenshot ik nog eens? Ja. Oh, oké, ja, ik ken het al iets zien. Maar ik vind het orenshot vind ik wel leuk dat hij deze hier in het Ruud op een del geeft. Want op zich, ja, als ik wil praten, dan ik heb wel een live commentaar ja, wat hier op steden gebeurt. Dat hier wat auto's verberen. Dit is een heel saai commentaar. Dit is een commentaar inderdaad. Ik wil een commentaar aanbieden wat hier gebeurt. Dus even zien, wat gebeurt hier al hier op steden? Nou ja. Dat is even zien, de busdeel hier naar Burgum zetten zien. Dan zit er een Peugeot Innocent achterom, Opel Astra. Hey, dit is een speeltje van vakantie vroeger. Dan eerst zit meneer weer de bushalte wachten, die man ken ik wel. Komt aan de politie trouwens hoor. Zullen die al in beeld van hen? Ja, daar riet er hè. Fijn weekend. Nog een weekend, wat zei je? Hey, die meneer ken ik wel bij de bushalte daar. Ja, maar net zo vol. Hè. Het schijnt wel trouwens het drukste kruispunt te wijzen van Ljout, hè, het Zuiderplein. Hè. Want je had hier natuurlijk de trein, de fietsers en de auto's en de gebeurtje van alles. Joh. Je kan eigenlijk wel de hele dag uit het Ruud zien en dat is eigenlijk al spannend genoeg. Nou ja. Enigszins. Het is wel spannend, vind ik. De vrouw misschien wat heel snel aan het zinnen, zie je? Ja, dan gaat de gas erop. Zie je, een mooie Audi A3. Sportsback, ja, die meneer die ken ik wel, ja. Een mooie Ford Fiesta, ga ik vroeger ook gewoon, mooi Opel Corsa. Nou, dit is heel leuk, hè? Dit is echt geweldig, dit. Ja, gewoon doen. Ik dacht dat deze vlog live op straat zou zijn. Ja, snap ik wel. Snap ik, Volta B Hip Hop 050. Maar, nee, je hoort nog net.
Ja, jongen, mensen gaan namen, jongen, dat is... ik ben haast net uit te spreken, maar... Nee, deze video is nog net live op stritten, maar ik vind het wel heel leuk. Morgen naar de kerstmarkt bij Blokhuis Poort. Dat is een heel goed idee trouwens. Misschien doe ik dat ook wel. Maar ik weet niet dat ik dan film een keer, want ik moet morgen even met de band op een paard. Maar het is wel leuk, want ik met de band... Of weet ik wel zo'n kerstmarkt dat je weer te lang wacht maar voordat je überhaupt naar binnen te kennen. Hey Bart, Ja. toen was dit dan een kriesmarkt, ben je hem daar op de buurt? Ja. Bart die had een kriesmarkt op de buurt in de Vossenparkwijk. In de speeltuin. Hoe laat begint dat? Ik zie je nog niet aan. Zie je waarom zit de glühwein al gloeiend niet te zien? Nee. Ja, wel. Zie je waarom begint de kriesmarkt? Merkt. En dan beginnen we eerst met glühwein, een glühweinwedstrijd. Een glühweinwedstrijd. Oh, dat vind ik wel een leuk idee. Bij de Blokhuis Poort. Leuk. Maar ook de camera meenemen, dat mag maar even zien. Want ik mag ook met 2 benen op een paard. Dus, Ik zou sterk vertellen, het is wat zien is die kriesmarkt. Zo. dan zei die, Ellen die zei, stuur toch even een stagiair naar het raam voor wat content. Nou, ik dacht wel van, wat goed waan kennen is, ik zet je de volgende keer gewoon een microfoon in je boetendel. Dus je al laat glazen huis. En dan geef je zelfs binnen zitten en dan kan mensen gewoon wat zeggen voor die microfoon. Maar ja, waar gaat nog zo die microfoon staan, denk ik dan. Maar goed, je weet natuurlijk net hoe een koe een haas vangt, hè. Misschien is het ook nog een keer leuk om te filmen. Er komt een logjes met trekkerstocht. Oh, dat is wel leuk. Een logjes met trekkerstocht. Waar komt die del dan? Die gaat door heel Friesland in. Die gaat door heel- Friesland. En dat is 23 december. 23 december. Dat- Zij is hoe de begint dat. Maar ik zoek 23 december zoek het oors dan weet ik wel. Maar dan was toen even een filmpje, Freek. Ja, ik zoek zij al in. Maar zoek ik film je toch? Hè? Zoek ik film je toch? Ja, ja. Nee, ja of nee? Nee. Ja, maar dat kent er wel. Ken dat wel, nee. Ja, hoor. Doe maar eens wel een camera van u, maar Ik ja. heb een camera bij en dan ging ik dat wel filmen. Ja, dat is leuk toch? Ja, hoor. Nou, mooie beelden. Ja, nee, heel goed idee dit jongens. Dit is wel fantastisch dit. Maar het alleen opschrijven, maar in de agenda noteren hè. Beklim de Oldenhoven, drink 10 bier en gaan we naar beneden, live. Springend of gewoon oordaald? En wat voor bier dan? Super strong of minder super strong? Ja, ik vind het wel leuk, ja. Nou ja, ik denk dat we zo al heel mooi wat besprutsen hebben. Hij hem nog vragen? Laat het weten, dan kunnen we nog gelijk even een paar minuten terug in. Want ik met de vlog van jou natuurlijk ook nog even aanmaken. Want je zit natuurlijk al te wachten van hey, wat voor span zit er hier daar gebeurd. En die had een USB-stick voor me. Maar goed, die USB-stick die had ik nog net in de computer gooien. Dus de clue van wat hierop zit, die eerder nog net. Dan ben ik eigenlijk een slechte oorkondiger. Hè? Dat mag ik heel net zeggen natuurlijk. Toch, dan had ik nog wel wat te winnen, denk ik. Wat punt van oorkondigen. Maat van oorkundigen. Hoe zoekt het oorkundigen met een video waarbij ik een USB-stick vind? USB-stick gevonden op straat. Wat er op straat zal even bazen. Wauw. Ja, USB-stick gevonden op straat. Te nat om nog gegevens ervan af te halen. Ja, en weggegooid. Ja. Oh, hier komt meneer om. Het is de streetcam. Wat doet hij mee? Ja, die had een wiel te raam wel. Oh. Dan zal erop weg. Wat? Ja, maar hier is volgens mij de voorbij glitst. Nou, Denk ik. Nou ja. Ja, de vlog moet eigenlijk wat etenstijd zijn, anders klopt het ritme niet meer. Ja, zullen we meestal zitten in een bepaald ritme. Hoe lang kennen Bart en Doel elkaar al, zegt Marije Beukens? Hoe lang kennen we elkaar al, joh? Tellen. Nou, van onze 12 ongeveer. Nou, ik ben ook 39. 24 liter. Ja, wel 24 jaar. Hebben we nooit vierd, hè? Dat we 24 jaar vriendschap hadden. Ah, maar even vieren. Ja, ik heb aan even een vieren in het Vossenparkwijk. Daar bij dat feest, bij de glühwein. Ja. Nou, we vieren het elke keer, hè? We gaan elke keer naar Italië, toch? Dus we vieren het genoeg. Dus geheime informatie gevonden in Leeuwarden. Nee. Ga je volgend jaar ook dagelijks vloggen? Ja, dat weet ik nog. Ja, dat hing er van af. Had er één keer in je site. Stel je voor, hè? We hadden nog tot 23 december hebben we nog, hè? Dus ik kan tot 23 december kan ik beslissen of het dagelijks wordt, ja of nee. Stel je voor, dan kom je nou voor 23 december of voor 1 januari zie je mijn goede poeder hield. En die zegt van jou, die, voor elke vlog die maakt is €400. Ja, dan kan ik al daar vloggen. dan wel. Dus maar oors, ja, het is, ik denk dat ik het schema wat aanpast naar minimaal 2 per week in elk geval, hopelijk 3. En dan hoop ik 1 keer in de maand nog een soort van, ja, iets te maken, misschien ietsje,
ja, moet ik het zeggen? Net langer, misschien iets jipper op mijn onderwerp in git of zo. Want ik vind het wel tegen en skerig met al die daklozen dat je rondrennen. Om even wat jipper in te doen. Maar even te zien hoe gaat het je nou eigenlijk. Misschien wel een nacht in de nachtopvang of zo, weet ik veel wat. Maar gewoon even ietsje meer daarvan te weten te komen. Want nou, ja, ik spreek ze af en toe wel eens en ik show ze wel, maar... Wil je raakt toch maar die mensen gewoon een hand de hele tijd. En ik zo mooi, die rond je deze week ook weer gewoon... Ja, die vorige week zitten we naar de night erop. Met zo'n steken naar baan en steken naar fiets. Ja, wat ben dat dan van mensen? En wat... Nou goed, iets diepers, daar ben ik. Haha, vet Friesk. Vet Friesk. Even zien, nou ja. Even mee, we staan heel eind. Ik wil je zeer tieren danken voor het zien naar deze livestream. Let eventueel een hoe noem je zo'n ding? Een super thanks is ik altijd maar. Let eventueel een bedankje achter mij, een mooi bedragje erbij. Hè? Waar weet ik even over? Valt die wel elke keer, elke dag vloggen. Ik zal aan even nog een bier, denk ik. Ik ga nog een bakje koffie hier. Wat zei het van Piro? 3 in de week ook mooi. Voor mij, ons is elke dag wel leuk, maar het moet wel vol te houden zijn en geen moedje. Nee, inderdaad. Zodra het als een moedje begint te vielen. Maar voor mezelf mag ik eerlijk zeggen, had ik nog net heel vaak gewoon, misschien 1 of 2 keer, ik dacht van, oh, nou mak weer. Dus voor mezelf valt er nog wat uit. Het is meer alleen dat het orenwerk misschien wat in de knoei komt. Ik zat meer te denken aan 1 vlog voorbij het ontbijt, 1 voor de lunch en 1 voor het diner. Dan wil ik wel €2 per maand voor een lidmaatschap betalen. Nou, shit. Dat is praat. Dat is praat, Grutte Pier. Met een geschiedeniskenner van Centrum van Leeuwarden door. Ja, dat heb ik al heel vaak dingen wat Rico Z zei, maar dat wie net voor de Friese vloggen. Dus het is wel leuk om een keer voor de Friese vlogger te doen, hè, Bart? Maar zo'n man van de HCL of zo, van het Historisch Centrum Leeuwarden, die dus dan de fijne kneepjes van het centrum hebben zien lid. En vooral misschien op het gebied daar rond rond die grachten, daar wat vrouwenjacht en dergelijke. Nee, grapje. Maar gewoon het oud centrum gewoon, en dan daar wat over vertellen. Want dat is hartstikke nieuwsgierig. Ik weet nog wel die we dat als livestream tijdens de coronaperiode. En ik zei echt heel veel mensen naar je. En mensen vinden het echt nieuwsgierig. En ik vond het zelf ook heel nieuwsgierig daarvan. Want ik moest veel meer natuurlijk. Maar goed, dat geef het maar. Ik zet in mijn agenda, in mijn fictieve agenda hier. Bedankt Grutte Pier voor die tierentank. Die €2 is op min. Dus dat is best al... Dus een keer voor het ontbijt, lunch. Ja, best. Komt goed. Super. Ja, dus ik scroll op in mijn fictieve agenda van het HCL. Want dat vind ik wel een heel leuk idee. Want dat hebben we al jij dingen. 3 populair, dus dat ken ik wel uit, denk ik. Dus dat is gewoon mooi. Ja, Nonje. Oh. Ja, het is wel de door op slot, want anders kom je nooit meestal hier. Ik ben al je verwijderd, die video's. Welke video's? Nou, oh ja? Ja. Oh, dus ze moet op nij opname worden. Ja, precies. Ja? Ja. Het is zelfs heel Swiss, hè? Hoe net per se live dan toch, dacht ik. Sorry. Hey Bart. Die video's hoeven dan net per se live, toch? Als je zei van we gaan tot het centrum en historicus om dat dan per se live te doen. Ik kan wel zeggen van we doen mijn live field was, of we nemen het live op. We nemen het live op, maar dan vervolgens doen we het net per se live. Of wat? Wat denk je? Ik kan gewoon live in en... nee? Gewoon liefst staat een live CD van FA. Dan kom je hier even niet in binnen, stap hier. De beste natuurfotograaf. De beste natuurfotograaf van Nederland, kom je hier binnen, stap hier. Dit is real-time Ja. optreden van Queen. Nee, dat is een leuk CD. Nou ja, ik vind die filmpjes altijd echt leuk en ik ben zelf geboren in Leeuwarden. Ja, snap ik ja. Oh, ik wil al vrij werk die video's vinden ken. Nou, die video's die ben dus blijkbaar verwijderd. Haha, je bent de beste natuurfotograaf van Nederland. Best de hele dag live. Ja, ik ben de hele dag live. Ach, hier hebben we al die mensen die... Kijk, eerst drie keer mist Stefan Bergen. Nou, dat is 10 Nou, jaar. dan maak je weer nee. Maar je weer nee. Ja. Nou, dan neemt het door. Nee, Wat neemt het door? Krijg je een beker erbij? ja. Doe kerst ook op praten, Marcel. Doe kerst ook op praten hoor. Heel terrorlight, hè? Marcel. Hey, Stefan die zei Marcel van Kammen. Ja, Marcel van Kammen, ja. Ja. Is dat wie nee, Stefan? Nee. Krijg een artikel over hem corrigeren. Is die waarschijnlijk weer wat... nee, dat is in het Frieske... Dat is een politiebericht. Politiebureau, is erop pakt? Kijk, wel eens komt de film weer uit de hoge hoed in de neus horen. Dat is een soort lama's improvisatiecomedy. Toen was die 4 januari is het weer. Ja, misschien wel. Vergees ik nog. Ja, als het vergees is, dan komen we gauw natuurlijk. Maar is het dan vergees voor mij of vergees voor hem? Nou ja. Meesken, tegen dank voor het zien.
Ik neem aan even iets bieren. Ik maak even de vlog van jullie nog even editen en dan online klappen. En dan zorg ik hem binnen kwart weer eens een keer live en Els, want natuurlijk op de vlog, maar in ieder geval live ook weer. En maar je ziet wanneer die shot wanneer ik het inplan, maar je zien wanneer. Gie je een foto van een wolf die er maken had. Was de een foto van een wolf maken, Marcel? Ja, wat moest er op corrigeerd worden dan? Nou, dat is een heel slechte foto, dat moest alleen nog opscherpen worden. Ja, een artikel waarschijnlijk. Want ik weet dat Stefan die zit in het Fries oorzetten. Fries oorzetter. Fijne jongen. Ja, hier heb ik een fijne jongen, hè? En een heel fijn weekend. Tot de volgende keer. En heel veel plezier met de vlog die ik nog, nou, misschien hoe het nog online komt, dat het al in mei zit. Bedankt voor de stream en een fijn weekend. En keep vlogging. Oentjen in de stad. Ja jongens, oentjen. Beste. Oentjen. Hoi. Doei. Doei. Stefan, een keer langer jongen. Komt goed.